elke morgen dan worden er meer dan 600.000 Friezen wekker. En die staan op, die gaan erop uit en die bezieken wat van haar leven te maken. En er zijn mensen uit alle rangen en standen, van verschillende achtergronden en elk met zijn dromen en eigenaardigheden. Dat binnen de 600.000 typstra's. Ja, en ik is wel nagaan dat op één dag in Friesland, ja, dan gebeurt er van alles. Dat is gigantisch. En wij van Friesland Youth, het is uw taak om die verhalen op tafel te krijgen. En lul mij, dat is echt net makkelijk. Maar wij werken er kei en keihard voor. En als het dan slagt, dat is echt pure magie. Goeie, dit is Friesland Youth. Ik heb alleen nog maar les van dat boek voor de onwaarheden die daarin staan. Welkom in de Congo. In één klap is alles voorbij. Toen ze verstongen ben, is eigenlijk een stukje van mij is ook diegel. Een shit-incident op het parkeerterrein bij TIA. Dat je verstand van het landwerk en aan mij dan heb je bemoeien. Nou, ik denk nou nooit heel veel vooruit, hè? Nee. 12 weken is denk ik wel de max. 12 weken is de max.